Hey, welkom bij weer een nieuwe video of podcast, afhankelijk van waar je kijkt. Ik heb zowel een YouTube-kanaal te vinden, Claire Babay, als een podcastkanaal, bijvoorbeeld op Spotify, kan je me ook vinden, de Claire Babay podcast. En weet dat sommige afleveringen doe ik met video, zoals deze, dus die zou je op allebei kunnen kijken. Maar er zijn ook op allebei de kanalen andere vormen van content. Bijvoorbeeld op YouTube staan heel veel video's waarvan ik ze niet qua audio als podcast heb geüpload. En als podcast staan daar heel veel afleveringen die niet met video zijn. Dus super fijn als je me op beide volgt. Dan heb je extra informatie op alle kanalen en dan mis je niks. In deze aflevering wil ik het eigenlijk met je hebben over prijsstrategieën. Het wordt ook wel een productfunnel genoemd waar de meeste ondernemers mee werken. Wat ik namelijk vaak zie is dat behoorlijk wat ondernemers heel veel aanbod hebben, dus heel veel diensten of producten hebben waarbij de klant echt mag kiezen als een soort van garantie dat die klant maar tevreden blijft. En daardoor wordt het juist eigenlijk heel erg vaag. Of is er te veel keuze waardoor potentiële klanten afhaken? Of je ziet dat mensen niet door kunnen stromen. Dus dat de customer lifetime value, hoe lang een klant eigenlijk bij je door kan stromen en een klant kan zijn, dat daar geen goede opbouw in zit. Waardoor je iedere keer weer opnieuw klanten moet krijgen en ze dan weer heel snel kwijtraakt. En dat is heel erg zonde. Een voorbeeld wat ik zelf heb gehad is: voor de verjaardag van mijn vriend wilde ik zo'n super deluxe koffiezetapparaat kopen. Dat wilde hij al heel erg lang. Of tenminste, hij had al dromen daarover qua wat hij dan zou willen. En ik heb hem daarmee verrast. En ik was tegenwoordig wel met een nieuwe koffiezetapparaat. Maar ik was helemaal niet een expert in koffies. En ik was aan het zoeken naar een koffiezetapparaat. En bijvoorbeeld een merk zoals De'Longhi had zoveel aanbod, zoveel keus. En dan kon je wel filteren op de website, maar er was eigenlijk voor één verlangen waren er echt 10 machines. En dan ook voor één machine had je dan een versie 1, 2, 3. En dan wilde ik weten wat het verschil was en het was helemaal niet duidelijk. Waar resulteerde dat dus in? Dat ik mijn aankoop, ik denk anderhalve maand heb uitgesteld, 3 keer contact heb opgenomen met de klantenservice. En heel eerlijk, als hij niet heel erg concreet had gezegd dat hij vanaf van dat brand graag een machine zou willen hebben, dan was ik echt al lang geswitcht. Nou had ik ergens anders waarbij het makkelijker was een koffiezetapparaat gekocht. En dat merk ik ook heel vaak op websites. Dan heb je bijvoorbeeld een dienst en dan mag de klant kiezen. Willen we dan voor bijvoorbeeld een e-mail, willen we dan 200 woorden of 500 of willen we dan 750 woorden? En willen we dan met heel veel opmaak of zonder heel veel opmaak? En willen we dan een revisie of geen revisie? En bijvoorbeeld stel dat ik social media wil doen, komen er dan stories bij of geen stories als het om management gaat? En doen we dan met highlights of doen we dan zonder highlights? En zit er dan community beheer bij of zit er dan geen community beheer bij? En er zijn zoveel keuzes waarbij je en niet concreet op je website kan zeggen: hey, dit is wat ik aanbied. Dit is de vanafprijs of dit is de prijs. Dat kan gewoon niet, want je moet wel voor iedereen offerte opmaken. Want de klant kan het helemaal zelf bekijken. Maar daarnaast, wat er gebeurt is dat dingen waarvan jij denkt: hey, maar het is essentieel om het eindresultaat te kunnen beloven. Bijvoorbeeld, ik zorg dat meer volgers naar je website gaan en warme leads worden en dat ze daar gaan kopen. Als ik dan mag kiezen, oké, dan wil ik dat zonder highlights, zonder reels, zonder stories en zonder community management. Dan kies ik dus het goedkoopste pakket. Alleen, ik kan dan niet optimaal gebruik maken van jouw expertise en jouw talenten, omdat ik de goedkoopste heb gekozen. En daardoor is mijn klanttevredenheid misschien ook minder. Want wat je dan doet voor wat je belooft, daar ben ik dan niet helemaal tevreden mee. Want jij weet, eigenlijk heeft ze ook X en Y nodig om echt goed te kunnen groeien. Maar dat durf ik niet aan te bieden, want dan is de prijs hoger. En als de prijs hoger is, dan ben ik weer bang dat het geen klant wordt. Dus ik wil het graag voor een laag instaptarief, zodat ik het van mijn concurrenten kan winnen. En dat is eigenlijk het domste wat je kan doen. Want als je dan al iemand klant hebt gemaakt, dan krijg je geen mond-op-mond reclame of goede mond-op-mond reclame, omdat mensen niet heel tevreden met je zijn. En het maakt het gewoon vaag. Het maakt het hele aankoopproces langer. Time kills deals, zeg ik ook wel. Dus
je wil eigenlijk gewoon het liefst zo snel mogelijk dat een lead een klant wordt en dat alles duidelijk is en dat het gewoon zo simpel mogelijk is. Nou, wat is daar dan een oplossing voor? Hoe kan je dit dan doen? Door te denken in een omgekeerde piramide, oftewel een funnel, waarbij je 4 lagen hebt. Je hebt een gratis laag, je hebt een entry laag, je hebt een core laag en je hebt een premium laag. En let op, je hebt niet alles nodig, maar dit is hoe de opbouw zou kunnen zijn. Ik vergelijk met klanten omgaan of met potentiële klanten omgaan ook al een beetje met daten. Stel je leert iemand kennen, dan is er een contactmoment nodig. Bijvoorbeeld als we kijken naar daten, je loopt de kroeg in en je ontmoet daar iemand. Of je gaat naar een kookcursus en daar is je potentiële partner. Of je kan het wat professioneler aanpakken. Je kan bijvoorbeeld naar Lexa gaan of nou ja, Tinder wil ik niet zeggen dat het heel professioneel is. Maar je begrijpt wat ik bedoel. En dat is de gratis laag. Waar kom ik een contactmoment tegen? Waar weet ik, oké, ik kan iemand vinden. Hier meeten we elkaar. Dit is in jouw geval bijvoorbeeld een Instagram account of TikTok, LinkedIn, Facebook, Pinterest, op Google gevonden worden. Maar het kunnen ook advertenties zijn waarbij jij dus wel moet betalen. Alleen de klant ontmoet jou gratis. Dus als jij 1000 euro aan advertenties per maand uitgeeft, heeft die klant alsnog niet betaald. Dus hoort het in je gratis laag. En dan vinden ze je bijvoorbeeld bij gesponsorde berichten. Gratis weggever, netwerkevents, spreken op bepaalde plekken. Alle punten waar een klant contact met jou zou kunnen hebben. Het eerste ontmoetingsmoment. En hoe meer, hoe beter. Maar hou in de gaten dat je wel consequent aanwezig bent. En dat je niet vanaf het begin al 10 contactpunten hebt. Want dan hou je het zo niet meer bij. Dat zijn de plekken waar ze dus contact met je kunnen opnemen. In mijn geval, ik heb advertenties lopen op Facebook en op Instagram. Ik heb mijn Facebook profiel gekoppeld aan mijn Instagram. Dus je kan mij vinden via Instagram Stories. Je kan mij vinden via Instagram de feed gewoon. Je kan mij vinden via Facebook, via Stories en op de feed. Via LinkedIn, via een LinkedIn nieuwsbrief. Via een weggever die ik promote. Via een masterclass. Via een podcast. Via een video op YouTube. Ik spreek op evenementen. Ik doe ondertussen al heel erg veel, maar dat heeft zich langzaamaan opgebouwd. Nou, je tweede laag is je entry laag. Entry is eigenlijk je instaplevel. Dat zijn producten als je denkt, ik vind het spannend om meteen een hoge prijs te vragen. Dus ik doe iets kleins als eerste date. Onthoud, als eerste date kan je niet het eindresultaat geven waar jij als expert bekend om staat. Jij kan bijvoorbeeld niet, als we het weer vergelijken naar relaties, op de eerste date je schoonmoeder ontmoeten, je eigen moeder laten zien hoe goed je kan koken, hoe prachtig je piano kan spelen, hoe tof het is om met jou samen te reizen, wie je beste vriendin zijn. Op een eerste date is dat onmogelijk. Hoe meer jij op die eerste date wil laten zien en op die ander wil overbrengen, hoe meer anxiety dat eigenlijk teweeg brengt. Want die ander die wordt dan helemaal overweldigd. Bijvoorbeeld bij daten, als ik al die dingen in één keer wil laten zien, dan is het echt wow, back off. Dus een eerste date is heel simpel. Je gaat samen naar een dinertje doen en daar laat je zien wie je bent. Wat je hobby's zijn, wat je levensdromen zijn en dat is prima voor die eerste date. Nou, bijvoorbeeld, het kan een eenmalige sessie zijn. Of het kan een revisie zijn, een strategiecall. Het kan een templateje zijn van een eurotje of 15. Noem het maar op, dat soort dingen, dat zijn allemaal eerste dates. Over het algemeen zou ik zeggen, een entry product is onder de 100 euro. Omdat onder de 100 euro mensen nog impuls aankopen doen. En als ze impuls aankopen doen, hoeven ze dus niet erover na te denken. Met hun partner te overleggen, nachtjes te slapen. Dat kan redelijk snel beslist worden. En als ze dan eenmaal die eerste date met je hebben gehad, zouden ze eventueel een relatie met je willen aangaan. En dat is je core product. Dus je hebt je gratis, je entry en dan gaan we naar je core. En je core product is waar jij van rond wil komen. Waar je goed in bent. In mijn geval is het bijvoorbeeld een volledig traject. Weet je, mijn entry laag is bijvoorbeeld, ik heb er meerdere. Ik heb een sales template. Ik heb een website template. Ik heb een cursus vloeiend verkopen. Dat zijn entry levels. En dan is mijn core product bijvoorbeeld mijn starters traject. Creëer je droombedrijf. Dat is een traject van 4 maanden. Waarbij ondernemers leren om echt helemaal een business op te zetten. En vanuit daar hebben ze ook resultaten. Het resultaat wat ik beloof. Meer omzet, meer tijd en meer plezier in je bedrijf.
Nou, in jouw geval kan het bijvoorbeeld zijn zoveel sessies met een klant. Bijvoorbeeld 6 of 8 sessies. Stel, je bent bijvoorbeeld een fysiotherapeute. Of het kan bijvoorbeeld een volledige website teksten schrijven in plaats van 1 pagina. Of een abonnement waarbij je minstens 3 maanden samen gaat werken om iemands advertenties over te nemen. Of bijvoorbeeld stel dat je in de producten zit, is het niet 1 edelsteen, maar is het een hele box. Ja, ik noem maar iets. Nou, dat core product, daar hebben mensen soms wat opwarmtijd voor nodig. Dus het is dus handig om van het entry product te zeggen, goh, wil je niet het hele pakket kopen? En dan is het fijn als het hele pakket in verhouding wat goedkoper is dan het entry product. Zorg ervoor dat mensen dus niet uit 17 core producten kunnen kiezen. Bijvoorbeeld, je bent een startende ondernemer. Bij mij kom je dan in Creëer je Droombedrijf. Er is geen andere optie dan Creëer je Droombedrijf. Als ik 17 trajecten had en ik zou tegen jou zeggen, joh, wil je 5 maanden bij me zitten of 3? En wil je 12 sessies of wil je er 2? En wil je dan met 1-op-1 of wil je dan alleen nog de groep? Dan zou jij denken, weet ik het, ik weet niet wat jij kan bieden. En daardoor ga je twijfelen en dan ga je naar mijn concurrent. Ja? Nou, dan heb je nog je premiumlaag. Je premiumlaag is getrouwd zijn, dus je core is je relatie. Jullie hebben besloten om een commitment aan te gaan en je premium is getrouwd zijn. Bij mij heb ik behoorlijk wat mensen in mijn premium zitten. Dat is bij mij een breakthrough of getting grit. Dat is een iets goedkoper, maar dat is ook een doorstroomtraject. Breakthrough bij mij is echt het traject voor gevorderde ondernemers. Weet je, je hebt je fundament staan en nu betaal je meer geld om mij echt 1-op-1, 24/7 met je mee te laten denken. Nou, dat traject is wat duurder. Daarom heet het ook premium. De commitment is groter. Het is 7 maanden in plaats van 4. En het is intensiever. Er zijn ondernemers die hebben bijvoorbeeld al een core gedaan bij een andere business coach. Of die hebben al heel veel ondernemerservaring. Die kunnen meteen naar mijn premium. Maar meestal gebeurt dat niet zomaar. Meestal hebben ze eerst wat dingetjes gekocht of gedownload of mij heel erg lang gevolgd. Kan soms echt wel een opwarmtijd van 1 jaar of meer zitten voordat ze denken, oké, nu ga ik dit bedrag neerleggen. Nu durf ik dit commitment aan te gaan. En hoe meer naamsbekendheid je hebt, hoe meer je als expert wordt gezien, hoe meer je zichtbaar bent, hoe groter de kans dat iemand snel wordt opgewarmd en inderdaad daarin terechtkomt. Dat hoef je nog niet te maken op het moment dat je net begint, want je weet niet eens wat je ideale klant wil. Je weet niet eens wat een goed core product zou kunnen zijn. Dus laat dat vooral liggen als je eenmaal een beetje bezig bent. Nou, vanuit dat premium product kunnen mensen ook herhalen. Ik heb mensen die bijvoorbeeld 3 keer breakthrough overnieuw doen en gewoon 1,5-2 jaar met mij samenwerken of langer nog, omdat ze enthousiast zijn en mij als coach bij zich willen houden. En dat is prima. Ik weet, oké, op het moment dat ik geen toekomst meer zie, als ik niet meer denk dat ik een eindresultaat kan beloven, dan is dat ook het moment dat ik zeg de samenwerking stopt. Maar zolang ik nog kan blijven helpen, kan dat premium product bijvoorbeeld verlengd worden. Nu zijn er strategieën waarbij je niet die hele funnel nodig hebt. Het is natuurlijk heel erg slim om overal, weet je, en in entry en in core en in premium een productje te hebben, omdat mensen dan door kunnen stromen. Maar soms dan is dat gewoon niet je businessmodel. Je hebt bijvoorbeeld mensen die high-end werken, dat zijn hele luxe brands. En die hebben of een gratis laag, ik kom je ergens tegen, of een premium product. Denk bijvoorbeeld aan tassen van Hermes, maar we denken ook bijvoorbeeld aan high-end copywriters die voor de advertentieteksten en een salespagina 10.000 euro vragen. En er is eigenlijk geen in-between. Ja, dus dat zijn voorbeelden. Er zijn ook mensen die zeggen, ik doe alleen maar entry producten. Dus ik heb wat lagere prijzen. Ik heb meer naamsbekendheid. Dus de prijs is niet 100 euro, maar bijvoorbeeld 250 euro of iets dergelijks. En ik heb alleen maar cursussen van 250 euro. Die verkoop ik en daar kom ik heel erg goed mee rond. Hou er rekening mee als je dit soort modellen wilt doen. Bijvoorbeeld een high-end model of meer een entry strategie model. Dan is het belangrijk dat je al echt bent gezien, dat je wordt gezien als expert in je markt. Want als jij heel veel goedkope producten wil verkopen, bijvoorbeeld 10 keer 200 euro, dan kan je daar lekker van rondkomen, meer dan dat zelfs. En dan loopt het wel, maar je verkoopt niet zomaar 10 keer 200 euro. Daar heb je eerst leads voor nodig, dus mensen die wat warmer zijn, die al bekend met je zijn, die al bereid zijn om 200 euro neer te leggen, wat je wat breder kan schalen. En schalen betekent dus per klant minder tijd kwijt zijn. Ook high-end, weet je, van 0 naar in 1 keer 20.000 euro, daar heb je een soort van record voor op te bouwen. Heb je goede reviews van mensen voor jou? Ben je al een naam in de markt? Heb je ergens op een podium kunnen staan? Of
heb je heel erg veel gepost gedurende jaren? Ben je zichtbaar? Ben je iemand met status in je markt? Ben je de beste bakker van de stad? Ben je, snap je? Dan kan je dit soort modellen doen. Zo niet, werk eerst nog een beetje één op één. Zorg dat je goede naamsbekendheid krijgt. Dat mensen heel erg tevreden over je zijn. Dat jij ook weet wat voor producten je kan gaan maken. Omdat je marktonderzoek aan het doen bent. Omdat je letterlijk aan mensen vraagt. Goh, wat is de volgende stap? Waar loop je nu tegenaan? Waar heb je hulp bij nodig? En vanuit daar kan je het langzaam uitbouwen. Kijk vooral naar mensen die niet zoveel verder zijn dan jij. Wel om van te leren. Maar ga geen productaanbod overnemen of proberen te kopiëren van iemand die al 10 jaar doet wat jij doet en jij komt net kijken, zeg maar. Omdat het gaat niet werken voor jou, omdat jij de beginstappen niet hebt gedaan. Want zij zijn niet vanuit nul in één keer naar dit aanbod gegaan. Zij hebben waarschijnlijk al een e-maillijst met 5000 namen of 30 klanten geholpen voor een heel erg goed tarief. Ja? Dus pas er mee op. Ik hoop dat je hier wat aan hebt gehad. Mocht je hier nou meer over willen weten en mocht je nou denken, goh, ik ben eigenlijk wel benieuwd, ik heb nog geen productstrategie of ik weet eigenlijk niet echt hoe dat voor mij werkt, ik wil hier heel graag hulp bij hebben, kom dan in mijn Creëer Je Droombedrijf traject. Dat is dus mijn starterstraject waarbij ik dit helemaal met je op ga zetten, waarbij ik precies kijk wie ben jij, hoe onderscheid je je, wat voor mensen zouden interessant voor jou kunnen zijn, welke producten passen bij de tijd die jij hebt om aan je bedrijf te werken, want dat verschilt natuurlijk ook per persoon. Hoeveel uren in de week je hebt en hoeveel klanten je eigenlijk kwijt kan. Stuur mij dan een mailtje, claire@clairebebye.nl, en dan kijk ik eventjes met je of Creëer Je Droombedrijf wat kan zijn en dan zie ik je daar.